Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de maatregelen van de VS invloed hebben op Curaçao. Het gaat natuurlijk over de internationale commotie, over Amerika dat Groenland wil hebben. Dat dreigt met allerlei tarieven voor invoer en dergelijke. En nu heeft de geopolitiek analist Edgar Sosa in de extra uitgelegd wat dat precies voor Curaçao kan betekenen. Want de Amerikaanse maatregel die is aangekondigd tegen de Europese Unie als drukmiddel voor de annexatie van het grondgebied van Groenland heeft ook gevolgen voor ons. Het heeft directe gevolgen voor de consumenten op Curaçao. Het heeft namelijk gevolgen voor de koopkracht, maar ook voor ouders met kinderen die in Nederland studeren. Amerika wil vanaf 1 februari 2026 een extra invoerbelasting van 10% heffen op alle producten die uit Europa afkomstig zijn, ook Nederland. Indien er geen akkoord wordt bereikt over het Amerikaanse verzoek om het grondgebied Groenland over te nemen, dan zal deze opgelegde belasting vanaf 1 juni 2026 stijgen naar 25%. Het zijn dreigementen die ongekend zijn, waarvan men op de Europese Unie is geschrokken. We hebben later in de uitzending meer aandacht voor de Europese Unie in samenwerking met de Mercosur. Daarover later meer. Maar de situatie zoals die nu op tafel ligt, Amerika verhoogt de tarieven uit Europa, heeft direct gevolgen voor Curaçao. Wat we eraan kunnen doen is een volgende vraag. In ieder geval de situatie goed in de gaten houden. Die annexatie van Groenland vinden veel landen kan niet op zo'n manier afgedwongen worden. Maar het levert in ieder geval een spannend jaar te worden, 2026. En laten we hopen dat het niet met al te grote en al te erge ontwikkelingen verder gaat. 2 personen vermist op zee, dat heeft de kustwacht in het Caribisch gebied laten weten. Afgelopen weekend is de zoektocht naar 2 personen op zee gestaakt. Het Maritiem Operatiecentrum kreeg woensdagavond een melding dat een vaartuig met 2 personen vermist was. Het gaat om een Amerikaan en een Hondurees. Die waren vanuit de Dominicaanse Republiek richting Aruba vertrokken, maar zijn nooit aangekomen. Er is 3 dagen lang gezocht met de helikopter, maar dat heeft geen resultaten opgeleverd. In de komende periode zal er nog extra worden gezocht, maar er is geen actieve zoekactie meer voor de boot. Treurig bericht. Neysa Isenia is CEO van Aqualectra. We noemen het even Aqualectra, maar officieel is Neysa Isenia benoemd tot algemeen directeur van IUH. En dat is de Integrated Utility Holding en die staat boven Aqualectra. In de volksmond is ze de CEO van Aqualectra geworden en ze was jarenlang financieel directeur voor Aqualectra. Maar de Raad van Ministers heeft bepaald dat mevrouw Isenia op beslissende wijze heeft bijgedragen aan het management van Aqualectra in de afgelopen jaren en daarom deze benoeming. Als aandeelhouder van het bedrijf wenst de regering van Curaçao mevrouw Isenia veel succes bij de uitvoering van haar nieuwe functie. Brand in opslagruimte bij Mangusa Hypermarket. Dat vond afgelopen weekend plaats. Toen kreeg de politie een melding dat er rook uit het magazijn van Mangusa Hypermarket kwam. De meldkamer stuurde een eenheid om de situatie te beoordelen en het ging om een afvalbrand waarbij een grote hoeveelheid kartonnen dozen vlam had gevat. De meldkamer startte onmiddellijk met de noodzakelijke werkzaamheden om te voorkomen dat de brand zich zou uitbreiden. Dat is ook gelukt. Er kwam veel rook uit het gebouw, maar uiteindelijk is de brand niet verder verspreid. En iedereen die wel eens naar Mangusa Hypermarket gaat, weet hoe druk het daar kan zijn en hoe gevaarlijk een uitslaande brand kan zijn. Gelukkig is dat heeft dat allemaal niet plaatsgevonden. Ongeluk op de Plaza Wilson Papacodet. Het gebeurde afgelopen weekend. Er is een man onwel geworden achter het stuur. En omdat hij onwel werd, verloor hij de macht over het stuur en knalde tegen een pilaar aan op het Wilson Papacodet-plein. En de man is door de ambulancepersoneel beoordeeld. En hij is overgebracht naar het CMC voor verdere en gespecialiseerde medische behandeling. Opnieuw brandt landfill in Bonaire. Ja, de bewoners op Bonaire zijn opgeschrokken van opnieuw een brand
op de landfill. Jarenlang is er sprake geweest van rookontwikkeling, brandoverlast en dergelijke. Het leek allemaal weer goed te gaan, maar vorig weekend, niet afgelopen weekend, maar het weekend ervoor, stond er al een kleine brand. Maar afgelopen weekend ook wel. En de gezaghebber van Bonaire, John Soliana, heeft een boodschap aan de bevolking gegeven. Er zijn ook heel veel mededelingen aan de bevolking gedaan. Zo is laten weten dat men op de hoogte is van de brand op de landfill. Zijn er afdekwerkzaamheden gestart. Is er ook een speciale brug gebouwd van Celibon om te zorgen dat mensen zo min mogelijk overlast hebben. De afdekwerkzaamheden worden nog steeds uitgevoerd en de bevolking wordt op de hoogte gehouden. Er zijn geen grote brandhaarden meer, maar nog steeds rookontwikkeling. Dus de situatie wordt in de gaten gehouden. Sint Maarten bleek terug op geslaagd JVO. Sint Maarten bleek terug op een geslaagd justitieel vierpartijenoverleg. Dat vond plaats van 14 tot en met 16 januari. Dat nu een nieuwe format met een introductie van een strategische sessie en een dag die was gewijd aan reflectie, toekomstplanning en open dialoog. Een van de hoogtepunten was natuurlijk de groundbreaking, de eerste steenlegging van het nieuwe gevangenis. Daarvoor waren alle ministers van Nederland, Aruba, Curaçao en Sint Maarten natuurlijk aanwezig. En er zijn afspraken gemaakt onder meer over de goedkeuring van het justitieel beleidsplan voor de Caribische kustwacht, de verlenging van de taskforce detentie met een geactualiseerd mandaat en werkprogramma en de vaststelling van het gezamenlijk onderzoeks- en samenwerkingsplan en het RST-begrotingskader. Dus er werden veel zaken daadwerkelijk besproken. En de nieuwe Nederlandse minister Voort van Oosten blikt ook terug op een positieve manier en zegt dat het een goede JVO is geweest. De volgende vindt plaats van 1 tot en met 3 september op Curaçao. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te Mobilier ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade não. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y opi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir de website www.extra.cw y participar para Botadeno. ¡Suerte! We hadden vorige week aandacht voor de Cerupapaya stairs. Die kent niet iedereen op Curaçao. Er waren verschillende vragen van mensen hoe dat precies eruit zag en dergelijke. Nou, die konden allemaal afgelopen zaterdag voor een speciale borrel terecht op deze bijzondere plek waar kunstgemeenschap en bezinning samenkomen. Verschillende mensen kwamen daadwerkelijk aanwezig. Af op de opening, buurtbewoners, genodigden om te zien wat een bijzondere plek dat wordt. En heeft u de tijd, dan zou ik ook een keer gaan kijken. Ozzy Albies steunt Rescue Pulse Curaçao. Dat is de bekende honkballer. Die was aanwezig afgelopen weekend bij een bijzondere bijeenkomst van Rescue Pulse.
Deze organisatie komt natuurlijk op voor de belangen van honden. Ze werken aan een bewustzijnsproject rond dierenwelzijn en dierenverwaarlozing. Er wordt hard gewerkt aan het chippen en steriliseren van dieren. En Ozzy Albies die was vooral heel erg geïnteresseerd in de wijze waarop de zwerfhonden op Curaçao worden geholpen. Het zijn ook bijzondere momenten omdat gezegd werd dat het probleem van zwerfhonden en ook het project van sterilisering ervoor kan zorgen dat we binnen 10 jaar geen problemen meer hebben. Het is een project van lange adem en Ozzy Albies steunt het volledig en ook de politie was erbij aanwezig. Het is altijd leuk om die kleine honden te zien die daar waren. Dan Toomba. Ja, we zitten midden in het carnavalseizoen. Nedion Sluis is Rijdi Toomba Juvenil. Dat gebeurde afgelopen zaterdag. Hij werd verkozen tot de nieuwe Toomba-koning van Curaçao en hij won met het nummer Carnaval Bauli Control. En hij werd gekroond door onderwijsminister Citré van Heidoren. Het enthousiasme was groot bij het Toomba Festival voor de jeugd. Het begon al om 3:30 bij het festivalcenter. En het was ook live te volgen op televisie en social media. En dat hebben heel veel mensen gedaan. Dat was zaterdag. Zondag was de inschrijving voor het Toomba Festival voor volwassenen, om het maar zo te noemen. Dat begint 26 januari en er zijn 54 Toomba's die zijn ingeschreven. 22 groepen. Dus de verdeling over de 3 dagen is al gemaakt. En mensen kijken er natuurlijk uit. 26, 27, 28 januari is het allemaal de eerste 3 dagen. De eerste keer dat de Toomba te horen is. En dan is vrijdag in die week de grote finale. En weten we aan het eind van de dag wat voor Toomba dit jaar gewonnen heeft. En om te zorgen dat carnaval goed verloopt, zijn de carnavalwagens gekeurd. Dat gebeurde op de parkeerplaats van CPA. Om te zorgen dat er geen vervelende situaties ontstaan tijdens de carnavalsoptocht. Met wagens die niet meer verder kunnen rijden, zijn ze nu allemaal gekeurd. En degenen die aanwezig waren, zijn ook goed gekeurd. Maar er zijn nog een paar praalwagens die langs moeten komen. Tot slot internationaal nieuws, ik had het er al over. Akkoord dat is getekend tussen de Mercosur-landen en de EU. Dat is een handelsakkoord en daarmee is het de grootste vrijhandelszone ter wereld geworden. Zeg maar Europa en Zuid-Amerika. De leiders van Argentinië, Brazilië, Paraguay, Uruguay en Bolivia, dat zijn de Mercosur-landen, die waren aanwezig om samen met de Europese Commissie en de leider van de Europese Commissie, Ursula von der Leyen, het akkoord te ondertekenen. Er is 25 jaar onderhandeld. En volgens von der Leyen biedt dit nieuwe kansen voor meer dan 700 miljoen burgers. EU en Mercosur verkiezen samenwerking boven competitie, zo zei von der Leyen. En de Argentijnse premier Javier Milei die zei dat dit de grote politieke en economische mijlpaal voor de hele wereld is. De belangrijkste verwezenlijking van de Mercosur-landen sinds het ontstaan van het blok in 1991. In Europa zijn sommige boeren niet eens. Die zijn bang voor hun concurrentiepositie. Maar over het algemeen wordt het gezien als een belangrijke stap. En ook een belangrijke stap in de zaak tegen het protectionisme van de Amerikaanse president Donald Trump. Die zet Amerika op één. Zuid-Amerika en Europa besluiten erop samen te werken. Later in de week misschien meer aandacht hiervoor. Het is een belangrijk aspect. En ook de vraag wat het voor Curaçao betekent is natuurlijk van belang. Dit was Access Journaal. We zijn er morgen weer. En ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.